natuurlijk. Oh, zwarte heb ik weg. Oh, dat probeer hè. Dat is netjes. Keurig. Gaan we met tellen. Gaan we goed? Oh, achter de kerst komen. Ja, telt ook nog mee. Laat zien dat je er bent, hè. Heel goed. Zo. Heb jij je expres in het gips gezet? Zeker. Voor die theetafel. Zomer in Gelderland, hè? De gelakte voor de thee in Gelderland. Als ik al de schoenen aan, hè? Ja. Dus ja. Oké. Neem maar het beste met je benen. Dank je wel. Ja. Had je zelf geen nagellak? Hallo? Nee? Oh, dan laat je het hier doen voor de hele week. Huh? Ah. En ik wil heel graag vragen of jullie achter de lijn willen blijven. En dan denk je misschien, ja, maar er is toch genoeg ruimte hier? Maar dan moet straks misschien dat jij daar zit en dan moet een camera staan. En als je daar zit, kunnen we er geen camera in zetten. En dat zal een beetje lastig zijn. We willen niet voor je in beeld brengen allemaal. Dus alsjeblieft achter de krijtlijn. Ik hoop ook dat de ouders zoveel mogelijk hun kinderen een beetje op een plekje kunnen houden. En ren vooral nooit over het plein heen. Van de een naar de andere kant, want dit straks helemaal vol met camera's en kabels. En dan krijg je ongelukken. Dus blijf op je plek zitten en ga achter de krijtlijn. Oh, het raakt al lekker vol hier hoor. Komt helemaal goed denk ik straks. Nog 10 minuutjes dames en heren. 10 minuutjes en dan begint Zomer in Gelderland live vanuit Lulo. Ze zijn heel mooi. 10 minuten voor de teaser. Geweldig. Het is net na het nieuws. Heeft er iemand verteld wat voor weer het gaat worden morgen? Nog warmer, dan zitten we in Maurik. Nog warmer, ook 37 graden schijnt te zijn. Moet ik ze doen? 4 minuutjes, dan zit weer. Ja, die tas hoort er niet bij. En dan vertelt Angelique altijd even, zijn de mensen zometeen na de reclame. Dan zijn we hier vanuit een mooie Lulo. Blijf vooral zitten. Pak iets lekker koud. Mooi. Beetjes omhoog. En kijk er maar naar. Dat is zo goed, hè? Geweldig, man. 3 minuutjes. Komt op Lulo vandaag te staan? Ja, hè? Oh, dat wees, wist hij al. Ja. Ja. Oké. Okay. De sandalen zijn ook mooi. Ja. Jij hebt ook al een been met iets, hè? Ja. Wat is er gebeurd? Aangereden door een hert. Nee, door een vrouw die kwam van de parkeerplaats af. Oh. En die had mij niet gezien. En toen kwam ik aanrijden. En toen heb ik mijn voet gebroken op 2 maanden. Ja. Oh, ja. Maar je nagels zijn mooi in ieder geval. Ja. Toch? Nou, het beste ermee dan. Dank u wel. Romanus, dames en heren, gaan we aftrappen. Ik hoor een eentje horen van heel Lulo. Heeft Lulo er een beetje zin in? Ja! Dames en heren, heel veel plezier straks. Ik ga de vlag zoeken en ik hoop dat jullie een beetje helpen hier op het plein. Want hij schijnt goed verstopt te zijn vandaag. Jullie teennagels hoor. Zij heeft toch niet zo groot? Wat? Zij heeft toch alleen groot gehad? Ja, die zit toch groot op? Van haar staat er ook op, best lang op. Oké, heel mooi. Prima. Oh, deze? Ja, oh, die is ook mooi.
grote tenen is leuk. Ja, dat is leuk.